En leven de God. Is iemand die nu Jezus terug stift in de tijdperiode? Er is kracht in de naam van Jezus als jullie horen in deze lied. Jeżeli zaprosisz go do swojego życia, on przyjdzie z mocą. Als je hem welkom in jouw leven, dan komt hij met kracht. To, co dzisiaj nie gra, zacznie grać. Dat wat bij jou niet klopt, gaat nu kloppen. To potężny Bóg. Het is een krachtige God. To nie religia. Het is geen religie. To nie humanizm. Het is niet iets menselijks. Dzisiaj humanizm stawia człowieka w centrum. De menselijke dingen, die laten mensen nu in het centrum staan. Ale to Bóg ma być w centrum. Maar God moet in het centrum to zijn. To stworzyciel nieba i ziemi. Het is de maker van aarde en hemel. On cię tak ukochał. Hij houdt dus zo erg van jou. Że przyszedł w postaci człowieka tu na ziemi. Dat hij als een mens op aarde kwam. I dał się zabić za ciebie, abyś żył. En hij ging dood voor jou, dat jij kan leven. Ja tu dzisiaj stoję w wielkim przywileju, że mogę mówić o żywym Bogu. Het is een hele grote prijs voor mij dat ik nu hier kan staan en over hem kan praten. Humanizm stawia człowieka w centrum, to człowiek się liczy. De menselijkheid die gaat mensen nu in het centrum zetten. Ale Jezus przyszedł i umarł tylko za jeden jedyny grzech. Maar Jezus kwam alleen om, ging dood voor alleen maar één zonde. Zależności od siebie. Że stawiasz w centrum siebie, człowieka. Dat jij jezelf in het centrum zet. Postaw swojego życia Boga. Zet in het centrum van je leven God. Przyjmij go jako miłość. Neem hem als een liefde. Przyjmij go jako swojego zbawiciela. Neem hem als je Heer. Jako swojego Pana. Als degene die kracht heeft over jou. Nie musisz tego czuć. Nie musisz się czuć jakoś, żeby go przyjąć. Je hoeft het niet te voelen om hem in je hart te nemen. Podejmij decyzję, żebyś żył. Neem God de besluit dat je wil leven. Kochani, ja ponad 20 lat temu 20 jaar geleden podjąłem decyzję. Nam ik een besluit. I wybrałem go jako Jezusa, jako swojego Pana i Zbawiciela. En nam ik hem als mijn Heer. Muszę wam powiedzieć, że pochodzę z rodziny dysfunkcyjnej. Ik kom uit een beetje een slechte familie. Nie było tam pełni miłości, nie doświadczałem miłości ojcowskiej. Er was niet veel liefde daar, ik kreeg geen liefde van mijn vader. I zawsze miałem jakiś deficyt, zawsze mi brakowało tej miłości ojca. Er was altijd iets leegs in me, ik voelde nooit echt die liefde, ik miste het. Jako mała dziewczynka. Als een klein meisje. Zawsze czułam się gorsza. Voelde ik me altijd slechter dan de rest. Żyłam w potępieniu, w odrzuceniu. Ik leefde in pijn. Nie miałam odwagi. Ik had geen lef. Uważałam zawsze drugich za lepszych od siebie. Ik dacht altijd dat iedereen beter is dan mij. Ale widzicie, dzisiaj tu stoję w deszczu. Maar nu sta ik hier in de regen. Jestem szczęśliwa, że mogę dzisiaj do was mówić o wielkim, potężnym, żywym Bogu. En ben ik blij dat ik tegen jullie kan praten over krachtige God. I tak jak wam mówiłam, żyłam w takich deficytach. En zoals ik tegen jullie zei, ik leefde in dat soort dingen. Chodziłam do kościoła katolickiego i tam szukałam Boga. Ik ging naar een katholieke kerk en daar zocht ik liefde. Nie musiałam tam chodzić do kościoła. Ik hoefde daar niet naar de kerk te gaan. Moi rodzice byli wierzący, ale nie chodzili do kościoła. Mijn ouders waren gelovig, maar ze gingen niet naar de kerk. Więc ja mogłam nie chodzić. Dus ik kon ook gewoon daar niet naartoe gaan. Ale ja jako mała dziewczynka. Maar ik als kleine meisje. Zawsze szukałam Boga. Zocht ik altijd naar God. Wiecie, Bóg przychodzi do pragnienia, do chcenia. En God komt altijd naar je toe als je het wilt. Jeżeli dzisiaj widzisz, że twoje życie jest jakieś byle jakie, że chociaż masz karierę, pieniądze, ale masz jakąś pustkę. En als je nu ziet dat jouw leven heel leeg is en dat het niet past, zelfs als je een hele grote carrière hebt. On przyjdzie i wypełni twoją pustkę. Hij kan nu naar je toe komen en dat leegheid vullen. Wyleje wielką miłość. Hij gaat een hele grote liefde aan je geven. Jaką wylał, gdy ja wybrałam go. Dezelfde liefde die hij aan mij gaf toen ik hem koos. Ja usłyszałam 20 paar lat temu Ewangelię. Ik hoorde iets van 20 jaar geleden de Evangelie. Kochani, Ewangelia to dobra nowina. Mensen, de Evangelie is een goede nieuws. I to ja wam dzisiaj mówię dobrą nowinę. En dat zeg ik vandaag tegen jullie, de goede nieuws. Ja usłyszałam, że nie muszę się starać, żeby iść do nieba. Ik hoorde dat ik niet moeilijk moet doen om naar de hemel te komen. Jezus 2000 lat temu postarał się, abym ja poszła do nieba. Z łaski! Jezus heeft het gedaan voor mij 2000 jaar geleden, omdat hij zo erg van ons hield. Ja uwierzyłam w swoim sercu, że 2000 lat temu. Ik geloofde 20 jaar geleden in mijn hart. Tam na Golgocie, Bóg w postaci człowieka.
Dat God in de vorm van een mens dood ging voor mij. Dał się zabić, abym ja mogła żyć. Hij ging dood voor mij, dat ik kan leven. Żyć tu, gdzie mieć życie wieczne z łaski. Hier leven in de volheid van het leven. Ja przyjęłam tą Ewangelię. En ik nam deze Evangelie. Ja się zakochałam, rozkochałam się w Jezusie. Ik werd verliefd op Jezus en ik hou van Hem. On wyszedł właśnie z miłością Ojca do mojego serca. Hij kwam met liefde naar mij toe. Moje życie się zmieniło. Mijn leven veranderde. Radość, która przewyższa wszelki rozum, to była radość, której świat wam nie da tej radości. Die blij was zo groot dat het niet te beschrijven is. De wereld kan je nooit zo erge blijheid geven. Ja wiedziałam, że on mnie nigdy nie opuści i nigdy nie zostawi. Ik wist dat hij nooit weggaat van mij. Dlatego tu dzisiaj mówię do was. Możecie to samo mieć. Daarom sta ik nu hier te praten erover. Jullie kunnen hetzelfde hebben. Możecie chodzić w prawdziwej wolności, radości. Jullie kunnen echte vrijheid en blijheid lopen. W pokoju Bożym. In de vrede van God lopen. Możecie chodzić w zdrowiu. Jullie kunnen in gezondheid lopen. Op jego sińcach i ranach jest odkupienie z wszelkiej choroby. Want in zijn wonden is dat is jouw gezondheid. I to jest jedyny, zobaczcie, Jezus, to jest jedyny Bóg, który zmartwychwstał. Budda, Hare Krishna, to ludzie, którzy żyli, umarli i koniec. En jullie moeten kijken, God is de enige God die is opgestaan uit de dood. De andere goden die gingen dood en dat was het. Ale Jezus zmartwychwstał. Maar Jezus kwam op uit de dood. Żyje. Hij leeft. Żyje w nas. Tutaj co my mówimy, to my... Hij leeft in ons. Elk van ons heeft Jezus persoonlijk ontmoet. Toen hij opstond uit de dood, hij ging naar zijn vader. Zei hij, ik laat jullie niet alleen. Hij gaf de Heilige Geest aan ons. De Heilige Geest is een persoon als hij. Het is een kracht. Ik sta vandaag met heel veel lef. En wil ik tegen jullie de goede nieuws vertellen. Wybierz Jezusa. Kies Jezus. A nigdy nie umrzesz. En dan ga je nooit dood. I masz otwarte drzwi do nieba. Je hebt geopende deuren naar de hemel. Głoszę tu i stoję w czasie dogodnym, niedogodnym. Ik sta nu hier te praten of ik het goed vind of niet goed. Bo ta ziemia. Bo deze wereld. Przeminie. Gaat weg. Ale jego słowo nie przeminie. Maar zijn woord gaat nooit weg. I nie musisz kurczowo się dzisiaj trzymać tego świata. En je moet niet de hele tijd vastzitten aan deze wereld. Ale ufić się mocno. Potężnego Boga. Maar ga vastzitten aan de echte hemel. A on przygotował dla ciebie mieszkanie w niebie. Want hij heeft voor jou een huis bereid in de hemel. Kochani, to wszystko przeminie. Dit wat jullie nu zien, dat gaat allemaal weg. Nie dajcie się oszukiwać diabłu. Neem niet de leugens van de duivel in je. On został pokonany 2000 lat temu. Hij werd verslagen 2000 jaar geleden. On nie ma prawa do waszego życia. Hij heeft geen recht om in jullie leven te zijn. Jeżeli go wybierzesz. Als je hem kiest. On nie ma prawa wtedy do twojego życia. Dan heeft hij geen recht om in je leven te komen. Bo twój duch. Want jouw geest. Będzie połączony na wieki z duchem Bożym. Is dan verbonden met de Heilige Geest van Jezus. Gdy wybierasz Jezusa. Als je Jezus kiest. Stajesz się nowym człowiekiem. Word je een nieuwe persoon. Niepoprawiony. En niet naprawiony. Niet een beter gemaakt. Jesteś nowy. Je bent gewoon nieuw. I Bóg nigdy nie patrzy przez historię wcześniejszego twojego życia. En God kijkt nooit naar het verleden van jou. On patrzy przez Jezusa na ciebie. Hij kijkt door Jezus naar jou. Przez dzieło Golgoty. Door de kruis. I on cię nigdy nie potępi. En hij gaat je nooit weglaten. On cię nigdy nie odrzuci. Hij gaat je nooit weglaten. Jego miłość nie jest chwilowa. Zijn liefde is niet maar voor een tijdje. To kochany tatuś, to jest srogi dziadek. Het is een lieve vader, geen boze vader. On nie jest zamknięty w żadnym budynku. Hij is niet opgesloten in een of andere gebouw. On nie jest zamknięty w nakazach i zakazach. Hij is niet opgesloten in een regels. On nie funkcjonuje w 10 przykazaniach. Hij is niet in de 10 geboden. On powiedział. Nowe przykazanie daje wam. Hij zei de nieuwe nieuws. Przykazanie miłości.
de regels van liefde. Kochani, to co ja dzisiaj mówię. To już jak się nie porusza. To maakt me emotioneel. Przeproś Boga, że nie żyłeś bez Niego. Zeg sorry tegen God dat je zonder Hem leefde. I wybierz Go jako swojego Pana i Zbawiciela. En kies Hem als de Heer van jou. Amen. Dziękuję.